Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Curaçao is uitgeschakeld in de Gold Cup. Het gebeurde in de nacht van dinsdag, gisteren dus. Heeft Curaçao met 2-1 verloren van Honduras in de eerste 2 wedstrijden in de poolfase. Er werd 2 keer gelijk gespeeld tegen El Salvador en tegen Canada. Dus ze moesten winnen van Honduras om door te gaan, maar dat is helaas niet gelukt. En dat betekent dat bondscoach Dick Advocaat en het team uitgeschakeld zijn bij de Gold Cup. In september beginnen de resterende kwalificatiewedstrijden weer om deel te nemen aan het WK in 2026. Ook in Amerika, maar ook in Mexico en Canada. Het wordt verdeeld over 3 landen. Het is jammer, want er waren veel en hoge verwachtingen voor de deelname van Curaçao in de Gold Cup voor de 3e keer. Maar het is helaas niet gelukt. Nuto praat niet over drugstransporten. Dat werd duidelijk gisteren tijdens de 2e dag van de Themis-zaak, de marathonzitting, waarbij Irvin Nuto Wawu zich moet verantwoorden voor een hele lijst aan beschuldigingen, onder meer over moord, drugshandel, witwassen van geld. Over de drugshandel heeft hij beroep gedaan om zijn recht op te zwijgen. Het gaat om 30 kilo cocaïne die in augustus 2020 van Curaçao via Sint Maarten naar Nederland en Frankrijk en België zou moeten zijn verstuurd. 140 kilo die later is verstuurd en ook de coördinatie van een partij van 172 kilo. Maar zoals gezegd, Nuto heeft in tegenstelling tot de eerste dag van de zaak ervoor gekozen om te zwijgen. Geen enkel woord over de partijen drugs. Maar de rechter verwijst naar het afluisteren van Sky-netwerkgesprekken, waarin heel duidelijk uiteen wordt gezet dat er sprake is van drugssmokkel. Sylvania wil snel antwoord van de FKAK. Dat heeft de minister van Gezondheid, Milieu en Natuur laten weten in een brief aan de Raad van Commissarissen. Op 2 juni heeft hij al gevraagd om meer duidelijkheid over het aanschafproces van 2 ambulances eerder dit jaar. Deze week is er ook een rapport van SOAB over zaken die niet goed gaan binnen de FKAK naar de Staten gestuurd. En hij heeft een herinnering gestuurd aan de Raad van Commissarissen dat hij meer wil weten. Want er zijn onder meer vraagtekens gesteld bij de kwaliteit van het financieel beleid en het organisatorisch beheer van de ambulancestichting. CTB ziet flexibilisering als oplossing. Dat bleek uit een gesprek dat collega Gino Bernardina had met Mouriat de Bruin, de voorzitter of de directeur van de Curaçaose Toerisme Board. En hij geeft aan dat, zoals al eerder door de Chata naar voren is gebracht, en ook door de Curaçaose Restaurantvereniging en door Kasha, er is heel veel personeel nodig en het liefst moeten dat lokale mensen zijn, maar als dat niet mogelijk is, dan mensen uit het buitenland en daarvoor is flexibilisering van de regels nodig, aldus de Bruin. Die zegt dat Curaçao voor grote uitdagingen staat, omdat er heel veel nieuwe banen komen in de toerismesector. Onder meer door het openen van verschillende hotels. Dus de directeur van de Curaçaose Toerisme Stichting. Enja richt zich op toekomst. Dat bleek gisteren bij de viering van het 77-jarig bestaan. Enja heeft 6,5 jaar onder de noodregeling gevallen en is nu klaar voor de toekomst. Daarom werd ook de lancering van Enja voor de toekomst naar voren gebracht. En volgens de directeur Leslie Ann Harms-Brody heeft Enja de afgelopen jaren het niet makkelijk gehad. Maar dankzij het personeel en de klanten hebben ze zich verder kunnen ontwikkelen. Staan ze nog steeds stevig in hun schoenen en gaan ze werken aan meer transparantie, meer communicatie en meer werkzaamheden voor de klanten. Het moet niet alleen maar veranderingen zijn die worden aangekondigd, maar ook daadwerkelijk worden uitgevoerd. Maar in ieder geval is Enja klaar voor de toekomst. Easy Riders die hebben weer een tour gepland voor Dia di Bandera. Dia di Bandera volgende week zit vol met activiteiten, waaronder de traditionele tour van de Easy Riders. Er komen motorrijders uit Aruba, Bonaire, Sint Maarten, Suriname, Nederland en Amerika. En in totaal zullen ze met meer dan 400 personen over Curaçao rijden. Het is een jaarlijks terugkerende activiteit en men is druk bezig geweest met de voorbereidingen. Gisteren werd er nog aangegeven dat iedere motorrijder die wil deelnemen
deelnemer zich nog steeds kan inschrijven tot zaterdagavond 28 juni. Deelnamekosten zijn 105 gulden of $60 per persoon. En dat kan via de sociale media kanalen van de Easy Riders. En Curaçao viert de Dag van de Ondernemer. Dat is op vrijdag, viert het ministerie van Economische Ontwikkeling de Nationale Dag van de Ondernemer op Curaçao. Het is een dag helemaal gewijd aan het stimuleren van ondernemerschap, groei en samenwerking. Het wordt georganiseerd in samenwerking met de Kamer van Koophandel, ADEC en Minegoshi. Het vindt plaats in de Hanchi Junior Salas van 1 uur 's middags tot 7 uur 's avonds. En iedereen die ondernemer is of interesse heeft om een onderneming te beginnen, is van hartelijk uitgenodigd. En de Hanchi Junior Salas is de straat tegenover de Kamer van Koophandel. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 0613642945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba, want een groep van bijna 800 mensen heeft een handtekening gezet onder een brief aan koning Willem-Alexander. Die is deze week verstuurd en het gaat over Mike de Mesa. Die kan nog steeds geen minister worden en volgens zijn aanhangers is er sprake van een ernstige zorg over de staat van de democratische rechtsorde op Aruba. Ze stellen dat de Mesa door politiek gemotiveerde manipulatie het risico loopt zijn benoeming als minister te verliezen. Daarnaast uiten zij hun vrees over de persoonlijke veiligheid van de kandidaat. Ze doen daarop een oproep aan de koning om binnen de grenzen van uw constitutionele positie uw bezorgdheid over deze situatie uit te spreken en indien mogelijk in overleg te treden met de gouverneur, de premier, tevens formateur Mike Eman en andere betrokken instanties om de democratische rechtsorde op Aruba te beschermen. De brief heeft 800 handtekeningen en daarbij wordt uitgerekend dat naar Nederlandse verhoudingen dat 132.000 handtekeningen zijn. En ze wijzen erop dat voor een burgerinitiatief in Nederland 40.000 handtekeningen vereist zijn. En daarom zegt ze deze actie is legitiem. Dan heeft de politie van België bekendgemaakt dat een overleden man een Curaçaoenaar is. De man die werd in april in het Belgische Brecht doodgevonden in een sloot. Het gaat om een, dat is nu duidelijk geworden, 54-jarige Curaçaoenaar. Er zijn ook 2 mensen in de zaak aangehouden. Het lichaam werd aangetroffen gewikkeld in folie. En de man had geen zichtbare verwondingen, maar in zijn lichaam werden wel bolletjes cocaïne gevonden. In totaal 900 gram. Volgens het Openbaar Ministerie heeft dat naar alle waarschijnlijkheid tot de dood van de man geleid. En er zijn een 53-jarige man uit Rijkenvorsel en een 38-jarige man uit Lille aangehouden in deze zaak. Dan iets feestelijks. Afgelopen maandagavond bij Club Unión Boleriano werd San Juan gevierd. En dat levert mooie plaatjes op. Het is een Bonaireaanse traditie die ook op Curaçao gevierd wordt. En u ziet de springers over het vuur al hier. En het was een mooie Bonaireaanse avond met onder meer Edson Frans, winnaar van de Canto Criollo van dit jaar. En hij trad op samen met de Grupo Compère.
Dan gaan we nog naar Colombia voor treurig nieuws, want een aardverschuiving als gevolg van zware regenval heeft gisteren minstens 10 mensen het leven gekost en 8 anderen verwond. Dat gebeurde dicht bij de Colombiaanse stad Medellín. Lokale bewoners werden gewaarschuwd om het gebied in de gemeente Bello te evacueren. En dat is nog steeds kwetsbaar voor aardverschuivingen. Volgens de media zijn er nog minstens 15 mensen vermist. En er waren overstromingen in de ravijn en dat leidde uiteindelijk tot de aardverschuiving. Op de beelden ziet u dat de verschillende huizen onder de aardmassa zijn bedolven. En het is gebeurd op een berg aan de rand van Colombia's één na grootste stad Medellín. En auto's, straten, huizen, van alles is onder de modder gekomen. Er werden heel veel beelden gedeeld op X en op andere sociale media. En omdat u het op de hoogte bent, is zeker geen uitzondering. Want vorige maand kwamen bij een aardverschuiving in een andere buitenwijk van Medellín, Sabaneta, ook al 5 mensen om het leven. Nou, we houden de situatie voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws hier in de omgeving, in de regio in de gaten houden. En ik hoop dat u blijft kijken. Morgen zijn we er weer. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.